Een eeuwenoude traditie. In Boedenpost hebben ze al 460 jaar de paardenmarkt. En we zullen even zien, want er wordt hier een pony verkocht. Mooi pot. Maar Esther. Kom eens in. Kom maar. Je bent al een handje slaan. Hoe werkt dit precies? Nou ja, hij vraagt 5 en ik bied 3. Maar dan wil er 5 hebben, maar dat doe ik niet. Dat gaat ook niet gebeuren. Dan Nee, 4,5. nee, doe ik ook niet. Hier, 4,5 moet het wel 300. 4,5. 300. Voor wat voor pony bieden we nou dan? Deze Die. pony. Dus je komt er zo net uit. Nee, we komen er net uit. Dit wil ik voor zelfs ik kennen, dit handje Ja, klap. dat is wel. Dit ken ik wel, Sissio. Ja, dat is de samen. Zou jou met het uitlezen kennen? Wat moet ik doen? Gewoon ook eens handen slaan. Blauwslagen. Had ik nou 300 voor die pony bieden wel? Ja, nou ja, kom Oh, maar. dan moet er een beetje bij doen. Dan maak ik, ja, maar ik wil met 300. Ja, maar ik wil voor jou een heel haar. Ik kan het 350 bieden? Nee, dat 53 net? Ik kom hier aan met meer bij, hoor, dat Maar dan moet er al wat meer binnen. Nee, ik Ja, dan maak jou er wel wat bij Ja, maar bieden. niet. 300 is dan een heel mooi bedrag. Nee, dat is hem in. Dat kunnen we het net verdwaan. Dan gaat het doen. Ja, dan gaat het door. En als je het net eens wordt, dan ren je voort.